Welkom bij Cinema Amstelveen. Ik wil het vandaag met jullie hebben over de film Den Skieldike. Een film die een paar jaar geleden uitkwam, heel veel prijzen won en toch nog niet door iedereen gezien is. Vandaar dat ik het nog even wil benadrukken. Ga deze film bekijken. Den Skieldike. Maar wat maakt deze film nou zo bijzonder? Nou, ten eerste, het is een debuutfilm. Het was gemaakt door ene Gustav Möller, toen slechts 28 jaar oud. Komt uit Denemarken, nou, natuurlijk een land waar veel goede dingen vandaan komen. Denk aan series, denk aan films. En wat ook interessant is, een tip voor filmmakers. Dit is nou wat ik noem een corona-proof film. Dat is eigenlijk wel gek, want de film is opgenomen een paar jaar terug. Maar als ik zeg corona-proof, nou ja, laten we het hebben over waar de film eigenlijk over gaat. Namelijk, we zien eigenlijk maar één karakter in één ruimte. Daar heb je het perfect, social distancing. Maar waar gaat deze film over? Nou, dat zal ik even kort uitleggen. De volgende meneer, die werkt op een 1-in-1 centrale. Eigenlijk best wel saai werk zou je zeggen, namelijk je zit op één locatie, je hebt een headset, je hebt twee schermen en dan komen gewoon telefoontjes binnen. Maar wat als er opeens een telefoontje binnenkomt die gaat over een eventuele ontvoering? Een vrouw raakt in paniek, help mij, help mij. En hij denkt, shit, ik moet haar helpen. Maar hoe doe je dat? En dan wordt het echt een rollercoaster ride. 80 minuten zit je op het puntje van je stoel en je denkt, holy shit, wat is hier aan de hand? Maar waar komt dit idee vandaan? Nou, eerst wil ik het heel kort hebben over de vorm, namelijk hoe deze film gemaakt is. Nou, het is namelijk een film die speelt zich af op één locatie met één personage. En het bijzondere hieraan is, het is ook nog eens real time. Dus de film duurt 85 minuten en de film, zeg maar de tijd waarin de film zich afspeelt, is ook 85 minuten. Dus elke gefilmde minuut die we zien, is in het echt ook een minuut. Nou, dit is niet uniek in de filmgeschiedenis. Ik heb een paar korte voorbeelden waarin we zien dat het eerder is gebeurd. Denk bijvoorbeeld aan de film Rope van Alfred Hitchcock uit 1948. Simpel gegeven, er wordt een feestje gegeven en er ligt een lijk in een kist. En iedereen zit gewoon gezellig te borrelen, terwijl daar een lijk ligt. Ander voorbeeld is 12 Angry Men. Een beroemde film die gaat over het jury-systeem. 12 mensen moeten inderdaad in juryberaad gaan beslissen of iemand wel of niet schuldig is. En dan hebben we nog een paar recente voorbeelden. Een afschuwelijk voorbeeld is natuurlijk Buried. Iemand wordt wakker, levend begraven, maar heeft wel een telefoon. Wat doe je? Ook een bekend voorbeeld is Locke. Een meneer moet heel snel ergens zijn met de auto. Dus we zien hem gewoon 80, 90 minuten lang alleen in de auto. En tot slot hebben we ook nog de film Phone Booth. Een film die zich afspeelt rondom, dus je raadt het al, een phone booth. Maar goed, dit zijn allemaal voorbeelden van een tijdje terug. Deze film is dus recent gemaakt. Maar dan vraag je je af, ja, allemaal leuk en aardig hoor, dit zijn hele goede voorbeelden, dit zijn filmklassiekers, maar kom op, een film over één man met een headset op, die kijkt naar twee schermen en telefoontjes binnenkrijgt. Dat kan toch nooit spannend worden? Nou, geloof me, het is ontzettend spannend. En we kunnen er heel lang over filosoferen, hoe kan het nou dat deze film zo spannend is? Nou, ik denk dat een van de belangrijkste dingen is dat het een soort van spannend hoorspel is. Dat klinkt misschien gek, maar vroeger had je heel veel goede hoorspelen. Mensen waren echt verslaafd aan goede hoorspelen. Die kunnen ontzettend spannend zijn, want als je iets niet ziet, dan ga je iets bij bedenken. Want op het moment dat jij een vrouwenstem hoort die in paniek is, iedereen heeft gelijk een beeld daarbij. Dat maakt het zo spannend. Maar om het nog spannender te maken, dit is echt uniek, wat ze gedaan hebben, is dat alle gesprekken tussen de hoofdpersoon en de personen die hij aan de telefoon heeft, zijn mono. Maar alle omgevingsgeluiden van de personen aan de andere kant van de lijn, die zijn allemaal driedimensionaal. Laten we zeggen Dolby Surround, laten we zeggen stereo. En daardoor kruip je als het ware in die andere ruimte. Dus het gekke is, als je deze film hebt gezien, dan denk je ook, hey, volgens mij zat ik in een andere ruimte, volgens mij zat ik daar. Nee, je kijkt gewoon naar een meneer met een headset. En toch waar je jezelf in een andere ruimte. En dat maakt deze film zo spannend. Dus hou je vast voor 85 minuten rollercoaster ride. Heel veel plezier met Den Skieldike.